kan nou fokken, hy sy kei man nou kan top sy. Sy kan man nou net sê, ek ras die fokken dan nou op sy. Hier hy maar wat ek het hier binne in my kop op sy. Dit val aan nou gekapra, die gaat ek vir jou wat skop sy. Sy moet kyk wat sy Natala met jou manskap. Van een van die naaietjies gaat dan net ek nou die pans vat. Hulle weet dan Chris die fokken dan nou op hier in die kuim ja. Hulle weet dan ek het halen dan nou wil dit nou nie luim ja. Van wat sy nou fokken maak, ek het gelijk kan gepak. Van wat sy nou fokken ouwens oplink of my jou praat. Ek maak hulle allemaal flik, hulle weet ek is een wit. Het is wat ek kan halen hier in die fokken nice plek. Zijn ik heb iets dan uit my tollus. Hulle sal wees, Christus trappen is aan een fokken noemen. Ik laat dan nou alle net iets geslit en nou net fokken vonden. Hulle weet die stiek uit boeta dan ook dwars sy longen. Kan wel een maak, hy is een frik. Als my boep die grond voet sit, spook aan boep sy grijp het sit. Hy wil een kat wat hier flik. Hy weet dat ek maar kat, hy wat klap dit is tussen dak. Hy wil nie noemen dan praat. Hy moet dan weet ek het is in die skat. Laat ek een beetje dan van 5 minuten. Sê met die paas aan die game man, ek het het gelonen. Ik ook aan waarom ik eens focussen on. Ik zeg maar nog bij jou, ik was dan niet kolonne. Ik focus dat jij dit op in die silence. Ik heb mijn chicken, ik is in die violence. Ik wil niet focus, nou jij dit focus, nou home alone, ik is in die game. Ik doe aan jij voor vreemden. Zeker maar een chick, wat je aan focus, nou ik leer in die game. Ik heb dat jij dit kouwens gebouwen. Alle weet ik is een home alone. Papa ze maken, ik laat en hij pizza en jij dit oor mijn focus konen. Ik ben weet wat die jala, ik is jij dit en een voet. Zeg de man nou niet ziek, ik is gebaasd in die prikken. Vaak wat je focus maakt, nou ik ga jou aan nou niet killen. Jou motie, ik heb focus gezegd aan mij aan bepinnen. Ze weet dan nou wat ik kan en het halen is uw skills. Ik kan hier nou niet focus aan pressie, hij is uw sapies. Ik maak aan nou aan mijn frik en gaat ik aan release. Ik los aan nou je body, won het focus pieces. Ze komen nou niet ziek en trap ik jouw naam niet met t-shirt. Vaak wil ze niet beliefden. Ze komen nou niet ziek, ik is zo focus leven op mijn tong. Hij wil ze aan maken bro. Ik ga je tussen en je poesen op je strateloos. Los ik aan je body, dan op je fucking proos. Kom maar niet ziek wat ik dalen en ik fok het op. Zeker maar fokken die mensen dat blonnen. Zeker maar zeker ik is er niet doen. Ik chap aan je, het moet fokken doen.